met mijn niece, Michelina. Hi. Okay. And my cousin Ashley. Come Ashley, come closer. Come say hi. Hello. So today we're going to do a jet ski tour. And I'm taking you guys along with me. Fantastic. Dun, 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 dun. Ay. So excited. So. Dat is echt gewoon vlakbij. Je weet waar het is? Want daar zijn we Nee. Maar dit is de rotonde van Krakkersbaai. Dit is de rotonde. Ja. Maar we moeten terug gaan. Hoezo terug gaan? Ik weet niet of het goed dragen. Nee, ga maar de manier hoe jij denkt dat het is. En jij zegt hoe je ding? Ja, doe gewoon ja. Maar vraag wel even hoe jij het kent. Maar hoe heet die plek? Die luga? Kaya Jantiel. Nou, hoe heet die plek die waar we moeten gaan? Die naam van die luga? Van de jetski. Van de jetski. Boottrip. Wat boottrip? Adventure Tours Curaçao. Oh, het is daar. Ik heb die ding gezien daar. Het is hier zo. Hier. Hier is het. Ja. Maar hij geeft aan dat het ergens anders is. Hier is boot. Adventure Tour. Hier. Hier is het. Ja, gewoon hier. Ja, precies. Ja. Kunnen we daar parkeren? Oh my god, ik ben zo bang. Nee, niet bang. Hier toch gewoon rechts? Nee, kan ook niet. Ja, hier toch? Oh, ja, oké, goed. Dan gaan we hier zo parkeren. Ski time. Als je komt. Wil jij gaan, Lina? Ja. Ga maar. Nee. Ah, kan in een apart. Nee, want ik moet met je gaan. Nee, Lina zegt of ze die jetski... Ga gewoon. Ik ga niet eens meer uitleggen. Ga. Je gaat toch even bij mij? Dan ga ik Precies. Ja, dat zeg ik toch. Dus ga je toch nu? Oké, dat zeg ik net. Ja? Ja. Oh. Kan je voor ons slippers afpakken? Ja. Dank je. Oeh, het is heet, maar. Ja, gaan we zitten. Oké. Sorry. Onderheel dat ding door. Hier helemaal onderdoor met die gele ding ook. En dan naast zichzelf aflaten. Oké, dan mag je nu starten. Mag je zacht zijn.
Oh, dat is echt heel eng hoor. Het is zo hard in de bocht, zo hoog in de bochten. Wow. Had je wel een beetje leuk ervaren of niet? Ja. We zijn echt hoog hè? De ene en het laatste was wel echt hoog. Ashley! Ik kan niet meer! I'm so sad. Ik dacht ik ga dood. Ik heb zoveel water in mijn ogen gehad, man. Ik zeg je eerlijk. Wat is dit? Dit is Sendos, hè? Hey! What happened? I'm scared, man. I thought I'm going to die. What die? I thought it's only wave, nothing more. I thought maybe I will go in the water and then the fish is going to eat me up like Jonas. And you got so much water in your face, me too. We just went to the jet ski. I'm so tired. My voice is gone. Like I screamed so much. Like I screamed so much. It wasn't necessary. It was so scary. It was so scary, man. But they liked it, right? Yes, it was fun. It was fun. Ask Ashley. Of course. No, I was done. I was really done. I'm so tired. It was feeling really like a workout, you know? Like a workout. Never
again. Hi guys. At the beach. It's swimming. So I'm tanning, trying to get a little bit darker. I'm so white. Nu allebei. Opnieuw. Oh, wat moet je wat moet je echt niet doen? Moet je ook? Nee! Ik hoef niet. Ik zag net waar hier, hè? Anders moet je misschien daar springen. Heb je betere lighting? Ja. Oh ja, Ze kan geen papier spreken. Ze heeft je niet gekrapt. Oh, dat is het zeker. Oh. Kijk. Is beter lighting? Maar ik vind daar die sleutel is dan mooier. Oké, dan ga je daar toch? Of hier zo. Ali, twee. Ademhalen. Hey! Sabi na.